Doe maar, jongens. Gaan jullie mee zwemmen? Ja, ik zeg altijd maar zo. Je moet goed zijn voor dieren. Maakt niet uit als je maar goed bent voor dieren. Of dat nou eendjes zijn of herten. He, je moet ook goed zijn voor olifanten. En voor een mier of een spinnetje. Hoe mensen tegenwoordig met dieren omgaan, dat is verschrikkelijk. Hé, kom maar mee met mama. Kom maar jongens, we gaan zwemmen. Ja, het is heel belangrijk dat je respect hebt voor ze. Kom, gaan we naar het water toe. En hopla. 1, 2, 3. Hupsakeetjes, hupsakeetjes, hupsakeetjes. Nou, we janken van geluk. Enig. Mooi, hè? Zo'n kikker. Echt hele toffe beestjes. Heel veel mensen vinden kikkers vieze beesten, maar ik vind eigenlijk de meeste mensen vieze beesten. Want je moet eens kijken wat ze allemaal door de gootsteen spoelen, weet je. Nou, en daarom gebruik ik al jarenlang milieuvriendelijk afwasmiddel. Want daar doe je geen vlieg mee kwaad en zeker geen kikker. Moet je eens kijken wat er allemaal voor moois in de sloot zit. Kijk, je kan het er zo inspuiten. Het is namelijk volledig biologisch afbreekbaar. En het is ook wel lekker voor die kikkers, want die zwemmen de hele dag in die smeerlapperij rond. En die houden ook wel van een wasbeurtje. Ja, het is 10 uur geworden en de voorjaarsbezuinigingscampagne is ingegaan. En dat betekent bij mij geen elektrisch licht en de centrale verwarming. Die heb ik uitgezet. Kom maar eens even met me mee. Ja, het is wel wat koud, maar dat went wel. Zo, die mag nog een uurtje aan. En moet u eens even kijken. Hoe ik dit gedaan heb. Met mijn stroomgenererende fiets kan ik die hele wereld aan. Voor mijn part mag heel Tsjernobyl ontploffen en de wereld vergaan, kan me geen ene fuck schelen. Ik fiets gewoon door, mensen. Fuck de kernenergie. Ik zit goed. En ik zeg altijd maar zo. Wie het laatst lacht, die lacht het best. Ha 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 ha